Die staat zo voorover voor de botten. Valt zijn gebit zo in het water. Boem, weg. Weg dat mooie dure gebit. Maar hij kon wel janken, ja, echt. Maar ja, ze waren aan het vissen, ze moesten doorgaan. Ze hadden een groot sleepnet, dat haalden ze naar binnen. En mijn vader die dacht van nou, dan ga ik eens een geintje uithalen. Ik hou op mijn klaasjes voor de gek. Dus je haalt zijn gebit eruit en je gooit dat zo stiekem tussen de vis. En die zegt tegen Klaas, Klaas, moet je eens kijken joh, wat daar ligt. Klaas, kijk, een grote grijns op zijn gezicht. Ja, een gebit. Hij pakt het gebit, hij steekt het in zijn mond. Past niet en gooit het zo overboord. En toen was mijn vader zijn gebit ook kwijt. En mijn moeder kwaad, maar ze zei, ze had me niet verteld.